Baul heeft een cd gemaakt. Echt waar, ongehoord. Die cd is goed, maar ook die titel is eigenlijk wel goed gevonden, hè, Guga. Je zingt in verschillende dialecten. Ik vind jou, Rick de Leeuw, zo weergaloos. Maar ook dat subtielere Nederlands van Boudewijn de Groot is indrukwekkend. En wat een tekst, de filosoof. Ja? Ook helemaal van jouw hand? Helemaal niet, eigenlijk. Laten we zeggen dat ik wel zo de eindredactie erop gedaan heb. Maar dat nummer is ontstaan toen ik eigenlijk vertelde aan de band van kijk, ik ben met een ander project in mijn hoofd bezig, namelijk Studio Guga. En hebben we zo geen tijd om een keer samen te zitten. En de filosofen hebben wij in een zaaltje in Lebbeke, als ik me niet vergis. Leuk cultureel centrum trouwens. In Lebbeke samengezeten en toen gezegd van kijk, ik wil een Boudewijn de Groot nummer doen. Philippe de gitarist zat er met zijn gitaar. Het moet een beetje die feel zijn, een beetje Witte Muur, een beetje Jimmy, een beetje dat en dat. En thematisch moet het zijn filosoof. Over nadenken over het leven, in de auto zitten en dat dan de gedachtenmolen, de maalstroom van het leven, op gang gebracht wordt. Het voordeel was dat Bert Emrechts, mijn schoonbroer, maar ook de ex-bassist of nog bij Boudewijn de Groot gespeeld heeft, dat hij ook zoiets zei van, maar wacht, in de bridge doet hij vaak en dan nog een draai, nog een twist op het einde. Oké. Goed. Dus inside information. Inside information was zeer handig. Spionage. Okay. Bij Boudewijn de Groot zit er wachten op Godot in. Maar zette Godot. Dat jij zegt Godot, dat vond ik zo goed gevonden. Ja, waarschijnlijk omdat hij dat ook zo zou. Ja, wel, voilà. Dus dat is even een discussie geweest ook. Ja. Ook met mezelf. Maar van hoe spreekt hij dat uit? Welk woordje? Dus echt minutieus operatie eigenlijk. Heeft hij het trouwens gehoord, Boudewijn de Groot? En? Reageerde een beetje zoals Bart Peters, maar iets enthousiaster, denk ik. Die vond het. Die had ook zoiets van, ik ken mijn stem al zo goed. En die sprak ook over juist de afronding van klinkers en over het timbre dat niet helemaal juist zat. En wat ik hem ergens ook wel een beetje kan involgen. Maar eigenlijk, het leukste compliment dat ik van hem gekregen heb, was van ik zou het graag een keer live zingen. Of live meespelen. Of zelf spelen. Dus dat vind ik wel tof, ja. Omdat hem het een Boudewijn de Groot nummer vond. En dat vind ik wel heel fijn. Wauw, dat is wel echt een prachtig compliment. Ja. En nog toffer was, is dat we gewoon bij hem thuis in zijn studio, waar dat hij zijn nummers opneemt, dat interview gedaan hebben. Dus dat was ook zo een mythische plek. Wauw. Dat vind ik echt wel. Ja, je had al mijn eeuwig respect en je hebt ook nog eeuwig respect van Boudewijn de Groot. Daar kan ik niet over. Guga Baul is ongehoord goed. Laat die cd dus vooral niet ongehoord. 16 liedjes staan erop, dat is heel veel. Ik wens jou veel succes, want nu ga je toeren natuurlijk. Ja, absoluut. Dus alle toerdata staan op studioguga.be. Ja, en dat zijn er al veel, hè? Ja, wel leuk. Heel leuk. Ja, heel leuk, heel leuk. Allen daarheen, ik vond het top dat je er was. Ja. Bedankt en succes. Ja. Merci voor het gesprek. De Lage Landen. Radio 2. Ieder homo sapiens denkt na over zijn leven, over wat hij heeft gedaan en nog zal doen. Archimedes bracht het Griekse woord Eureka in het leven. Zijn badwater gaf hem daarna de roem. In zijn wagen vond hij vrijheid, zijn gedachten van te vuur. Zijn motor bleef maar draaien, hij raakte overstuur. Want hoe je het ook draait of keert, er gaat altijd een grote kloof tussen zijn manier van denken en de taal van de filosoof. Die dag die na, dat bleek ook toen ze hem verliet. Ze liet hem staan voor een atonisch zonnewijzer. Hij slaakte nog een poging, maar ook dat was hopeloos. Zijn haren stonden recht, alleen wat grijzer. Oh, de filosoof. De psychoanalyse van de bronzige bonobo. De relativiteit van kritisch denken.
ook atomen kunnen scheiden op het wachten op Godot. De zwaartekracht bedient hem op zijn wenken. Naar het geloof, de wereld om hem heen, het logisch denken. In bergen en rivieren, over zee in de woestijn, de eeuwigheid zal hem de titel schenken. Ja, de filosoof, de filosoof.